Beelden, kunstwerken maken zichzelf. Ik heb nooit een idee, dingen ontstaan op een wat wonderlijke manier. Er is een stuwing, hè? Er is iets en dat wil geboren worden, maar dan weet je nog niet hoe het eruit ziet. Dus dat is dat zoeken, dat bezig zijn. Het kan wel zijn dat je in de trein rijdt en zegt, wat zie ik daar, weet je wel, dat het gewoon blijft. Omdat dat zijn een soort vishaakjes die dat wat hier zit, wat je niet kent, naar buiten halen. En dat kan zo'n klein, onzinnig klein krabbeltje kan genoeg zijn dat je denkt, hè? Dat je voordat je het weet al een beetje begint te buigen of zoiets, weet je wel, onschuldig. Het is zo ontzettend leuk om aan de tentoonstelling te werken. Daar maak ik ook vaak maquettes voor. Het moet allerlei aspecten hebben in zijn verrassing, in wat ruimte is, van dat hele rare niks, hè, waar wij in zitten. Dat wordt pas iets als je er iets in zet, als je het aanwijst. Als de omgeving deel is van de werking van het beeld, dan dicteert hij ook de maat. En heel langzaam kom je dan daarin. Want het mag niet te groot zijn, het mag niet te klein zijn. Dan werkt het gewoon niet. Wat is het toch dat je een heel leven lang dingen maakt, van heel jongs af aan. Dat je steeds niet denkt van nu heb ik het, dit is het. Hè. Het ziet er hartstikke goed uit, niks ervan. Dat gaat maar door. Vergelijk het met een visser. Die gooit het net uit. En wat hij vangt is de houdbare vangst. Dat wil zeggen, er glipt altijd maar iets uit het net. Dit is nooit helemaal compleet. Nooit in één keer. Dus hij gooit nog een keer het net en nog een keer. Je kan ook zeggen dat het van belang is te weten dat je aanwezigheid betekenis heeft.